Goeiedag iedereen, ik ben even terug op Google Maps. Ik heb zo pas de foto toegevoegd met de QR-code voor de applicatie. Google Maps heeft deze foto aanvaard, want normaal gezien aanvaarden ze enkel foto's zonder tekst of extra opties die aanwezig zijn. Dus hier op deze foto aan het Huls busstation, dus lijn 433 in de ochtend, nadien moet je dus de Flixbus opbellen. En dus heb je hier voor Android dus de code Scarlet met je smartphone. En eventueel voor het andere iOS scan je deze code. Vervolgens volg je de instructies en heb je de applicatie van Hopin op je toestel. En kan je dus gemakkelijk een Flixbus reserveren. Ook je reisroute bekijken en algemene informatie. Dus verder op deze Google Maps heb ik ook algemene foto's van vroeger, ook wel interessant. Ik ga nog even tonen. Dus hier heb je ook lijn 10, eenmaal per uur in de week, tussen Huls busstation en Terneuzen via de dorpen. En dan ook de lijn 20, via Axel en Terneuzen, met bestemming Goes treinstation. Dat is wel 90 minuten met deze bus. Maar bon, er is wel een verbinding met het treinstation. Dat is ook wel belangrijk, maar het neemt zijn tijd. Dus deze bus hier moet je rekenen een uur gemiddeld via de dorpen zoals Kloosterzande, Vogelwaarde, dan Zaamstag en zo verder op tot de terminus van Terneuzen, busstation Westerschelde-tunnel. Ja, hier wordt nog een afbeelding van de voormalige bussen van de lijn. Vroeger waren er dus 3 bussen, nu is dat veranderd met 1 bus in de ochtend en de week. En anders is het dus te werken via deze Flixbus. Ja, een collectie van foto's van de voorbije jaren. Dit is ook wel interessant voor de mensen die hier komen. Kunnen erop klikken, hebben even een beeld. Hoe ziet het eruit, dat busstation? De voormalige lijn 22. Dan ook op de avond in verschillende periodes. Ja, hier zien we een foto van de oktober 2023. Dan heb je ook luchtbeelden. Dus hier ook het busstation vanuit de lucht. En dan daar even heb je de binnenstad te bereiken via de dubbele poort. Of de andere route. Ja, dan ook informatieve foto's die aanwezig zijn. Breda-bus, het moment ook dat men vertelde van de bus zal niet meer stoppen in Antwerpen, ga rechtstreeks naar Breda. En nu is men van plan van deze lijn te veranderen met bestemming Roosendaal. Dus Hulst rechtstreeks naar Roosendaal, tijdsduur 1 uur. Opnieuw hier de lijnbus. Daar ook de lijnkaart, algemene foto's, ook een beetje voor hobby. Nog altijd 1,7 euro tussen Huls busstation en Sint-Niklaas. Het is een tarief die redelijk is met de lijnkaart, betaalbaar toch wel voor iedereen. Dus dat is het wat. Dus op gebied van die Google Maps ben ik natuurlijk bijzonder populair. Nog even ook de cijfers. Zo, de cijfers hier. Dus momenteel 33 miljoen vertoningen. Dus hoofdzakelijk heb je dan mijn streek Hulst, Terneuzen, Sint-Niklaas. En dan ook wel sporadisch andere locaties. Soms een keer Antwerpen, informatief, bepaalde nutspunten ook in verband met openbaar vervoer. Dan ook de andere kant van provincie Zeeland, Middelburg en zo. Dus het is een breed informatie die op Google Maps staat. Informatief, dat is ook een gratis hobby. Je kan dat doen tijdens je verplaatsingen. Je neemt even je fototoestel bij de hand, je maakt enkele foto's, je plaatst het online. Dat is een kwestie van een minuut van informatie te delen, maar bon, het brengt wel zijn nut bij.